Vandaag gaan we op bezoek bij de heer Theo Hermans. Hij is deze week 104 geworden. Dat is toch wel heel bijzonder, hè? En ik denk dat de burgemeester hem ook nog een bezoekje brengt. Wij gaan kijken. Meneer Theo, van harte gefeliciteerd. U wordt 104. Nou, dat is een hele memorabele leeftijd. Ja? Goedemiddag. Goedemiddag. Van harte gefeliciteerd. Daar zijn we weer. Dank je. Ja. Hard op weg, hè? Met bloemen. Prachtig. En met chocolaatjes natuurlijk, hè? Die zijn beter, hè? Wat moet je met bloemen? Ja, Ja, wat moet je met bloemen? Hoe is het? goed. Goed. Je ziet er goed uit. Ja, hoor. Ja, je ziet er ook hartstikke goed uit. Mag ik vragen, waar bent u geboren en opgegroeid? Op Walshoorn. Ja. Dat is bij Kloosterzand, hè. Ja. Ja. Dat is zeer. Ja. En u komt uit een groot gezin? 9 kinders. 6 jongens, 3 meisjes. En wat hebt u dan verder gedaan qua werk? Ja, transportbedrijf, hè. In de jaren 50 hebben we het overgenomen van mijn vader. En dan hebben we het zelf nog 48 jaar gedaan. In 98 zijn we gestopt. En dat hebt u alleen gedaan, dat transportbedrijf? Met mijn broer, hè. De jongen van mijn zuster, die hielp dan ook altijd. Oké. Ja, ja. 104. Goed, hè. Goed zeg. Dapper. Dan hoop ik 105, hoor. Jazeker, daar houden we elkaar aan, hè? Dat hebben we afgesproken. Ze zijn nog niet van mij af. Maar we willen ook helemaal niet van u af. Geen pelken of een dingetje, niks. Helemaal niks. Nooit gebruikt. Goed zeg. Knap, hè? S'avonds kregen paracetamol om te slapen. En waar bent u nou het meeste trots op als u zo terugkijkt op uw leven? Een mooi leven had. Ja. Hard werken? Hard werken. En met plezier. Ja. En een mooi gezin? Ja. U hebt kinderen? 3 stiefkinders, hè. Nou ja. Ja. Die zijn goed, hoor. Daarmee? Ja. Die komen Wat? vaak allemaal? Want ik zijn met een wedervrouw getrouwd. Dat is niet erg, hè? Oh, Goedemiddag. ik slaap even goed, hoor. Ja, ook En zonder. naar bed- en naar bed moest slapen. Ja, dat is het enige wat je daar moet doen, En hè? die wakker. Dan duurt de nacht ook lang, hè? Hè? Als je de hele nacht wakker ligt, dan duurt de nacht ook alleen maar lang. Ja, hoor. Ja. Maar hard werken. Genieten kan van mijn rust. Hoeveel is degene? Dus. Nou, dat is mooi. Ja. En hebt u nog dingen waar u nou van kunt genieten? Hebt u nu dingen waar u nu kan van genieten? Ja hoor, Ja. hoor, dat mag niet. Houdt u van lekker eten? Ja hoor. Wat? Maar bij ons boerenkost, hè. Ja. Eten wat op de spot komt. Ja. En zijn er ook dingen die jij niet graag lust? Alles eten. Ja, zuurkool? Ons moeder zei altijd, eten wat op de pot Ja, stond. ja. Ze zei, ga hij met 9 kinderen zijn. En het moet dan allemaal op voor ander eten gaan zorgen. Dat kan niet. Dat gaat niet, hè? Dat kan niet, hè? Nee. En u hebt hier ook best wel wat mensen die u kent, of die kennen u, dat gezellig is. Hier wel hoor. Ja. Deze is het altijd zingen hier. Oké. En door de fitness gaan we ook nog alles. Ja, u doet mee aan activiteiten hier in de Blauwe Hoeve? Ja, Ja? ja, dat is altijd wat te doen hoor. Ja, dat is altijd wel wat te doen. Wat is dat? Dat is En s'morgens was dat om 5 uur weg. Ja? Bij die Kijk, pontover, dat is met mooi. die pontover. Hè. Ja, toen vaarde de boot nog heen. Maar nou ligt in de tunnel, dat is makkelijker. Hè. Ja, Maar als je s'morgens niet om 5 uur wordt, dan stond er een hele file op die boot. En op die ponto kost niet zoveel op. Hè. nee. Ja. En wat is er mooi aan oud worden? Of is het lastig? Nee, ik voel er niks van. Ik ben tevreden dat ik niks maak hier. Geen pelken of dit, nooit. Nooit iets.
Dat kunnen er niet veel zeggen, hè? Nee, ja. En wat doet u dan om wat ouder te worden, om zo te blijven? Want u zit nou aan de limonade, zie ik. Niet roken, Niet roken. niet drinken en opgeruimd zijn. Ja. Ook niet een borreltje? Nee, Nee? Nooit gedaan? vroeger waren ze een algemene verjaardag, Ja, ja. maar ik geef er niet op. Nee, nee. Want weet die verkeerspolitie staan wel eens onderweg. Hè? Oh, hij gedronken. Zet de wagen maar aan de kant. Ja, hij dan moet blazen, maar ja, hij rijdt geen auto niet meer, hè? En in een scootmobiel gaat dat niet gebeuren, zeker, hè? Mevrouw, waar gaat u nou naartoe? Ik ga naar Theo. Theo? Theo Hermans. En die kwam van Klooster Zandewalzoorde en daar kom ik ook vandaan. Ja, en hoe lang kent u hem al? Mijn hele leven. Nee, dat mag ik niet zeggen. Nee, Zo, mijn hele nee. leven is wel heel lang. Ja, dat is 104 jaar dan, hè? Ja, dat is 104 jaar. Maar ik zit ook al een eindje die richting. Dus ik bedoel, maar ik ga er heel dikwijls naartoe Ja? en ik ken hem heel goed. En u woont hier zelf ook? Of in de buurt? Ja, nee, ik heb altijd op Klooster Zande gewoond. Ah. Maar nu woon ik daar op 4. Ja. En geniet u van de bezoekjes van de kinderen en de kleinkinderen? Ja hoor. Ja. En hoeveel kleinkinderen hebben u inmiddels? 8 kleinkinderen. En hoeveel achterkleinkinderen? 6 achterkleinkinderen. Ja, dat gaat allemaal vooruit, hè? Ja? Dat is toch niet stil. Nee. Maar die komen dikwijls op bezoek. Ja hoor. Ja, maar dat is wel heel leuk. Ik heb geen klagen. Nee, nou dat is helemaal super, Nee. toch? Ja. Nou, ik wil u nog een hele prettige dag toewensen. Ja. En ik hoor dat het van het weekend een feest is met heel de familie. Ja. Hé, en ja, de volgend jaar 105 voor, dan komen wij weer langs, hè? Ja. Is dat goed? Ja hoor. Daar komt ook nog mos terug. Dan komen wij zeker terug, inderdaad. En dan kijken nou, hè, naar televisie, hè? Ja, Oké, dankjewel. goed. Maar niet snoep krijgen. Ik ga een snoepje nemen. Theo en zijn familie die zitten hier gezellig bij elkaar. Wij gaan ze laten. Ze hebben van het weekend nog een heel groot feest, hoor ik. En daar wil ik ze heel veel plezier mee wensen. Dank u wel.